Ministers geven informatie over AOV. Gisteren was het begin van de nationale dialoog over de AOV, de ouderdomsvoorziening. En minister Silvania die staat aan het hoofd van de werkgroep die zich bezighoudt met de indexering en eventuele verhoging van de AOV. Hij zei tijdens deze nationale dialoog dat het moment is aangebroken waarop gezamenlijk een belangrijke stap moet worden gezet om een nieuw toekomstperspectief te creëren voor ons pensioensysteem. Als minister van Financiën verklaarde hij dat hij de verantwoordelijkheid op zich neemt om de werkgroep indexering AOV voor te zetten. Maar uiteindelijk is het de minister van SOAW dat al dan niet bepaalt of er daadwerkelijk verhoogd gaat worden en wat er verder gaat gebeuren met de AOV. Maar hij vindt het belangrijk dat er nu veel over gesproken wordt en dat er op verschillende manieren wordt gekeken hoe we moeten omgaan met de AOV. Minister Silvania gaf aan dat de minister van SOAW nog voor het einde van dit jaar zal aankondigen op welke datum en met welk bedrag de AOV zal worden verhoogd.